toeval, misschien ook niet helemaal, maar de heer Vogel hier achterin van Kampereiland, die ontwikkelt hier een groot schilderij. En hij laat zich daarbij inspireren door de openbare ruimte om hem heen en de muziek om hem heen. Dus net wat op dat moment naar hem toe komt, dat vertaalt hij zeg maar in een schilderachtig werk. Nou, dat zijn toch ongedachte combinaties. En dat is ook juist mooi, denk ik, ook een stuk creativiteit om daar heel concreet invulling aan te geven. En die ideeënvorming, openstaan voor andere vormen van kunst, dat met elkaar te verbinden.